Ja, wij doen inderdaad iedere week een analyse en dan kijken we natuurlijk ook van wat voor, waar de mensen besmet raken. In de afgelopen week zagen we inderdaad wel iets minder besmettingen. Het is nog te vroeg om te zeggen of dat zal doorzetten. En wat we zien is dat in ongeveer 1 op de 3 gevallen vinden we geen bron. Als we wel een bron vinden, is dat bij 1 op de 3 meestal bij kinderen onder de 18, vaak gerelateerd aan school. Bij 1 op de 3 gebeurt het in de thuissituatie en bij 1 op de 3 is het iets anders, bijvoorbeeld werkgerelateerd of reisgerelateerd. En we weten ook dat nu een nieuwe variant is, de Omicron. Het is nog niet op Bonaire, maar ik denk wel dat de mensen een beetje toch vrezen dat deze hier op Bonaire binnenkomen. Wat zijn de symptomen? Zijn deze hetzelfde? Wat kunnen we vertellen over Omicron? Ja, we weten nog vrij weinig over Omicron. Daarvoor moeten we toch afwachten wat de onderzoekers van de Wereldgezondheidsorganisatie ons gaan vertellen. Op Bonaire is inderdaad nog geen Omicron-variant. En vanuit publieke gezondheid houden wij de situatie heel nauwlettend in de gaten. Dat betekent dat als iemand zich wil laten testen, dat onze callcenter ook zal vragen of diegene een reisgeschiedenis heeft. En als dat zo is, dan doen we de test bij het laboratorium die ook die varianten kan bepalen. En in het bron- en contactonderzoek doen we hetzelfde. Dus we vragen bij alle patiënten of ze een reisgeschiedenis hebben in de afgelopen 14 dagen. En als dat zo is, dan doen we uitgebreid bron- en contactonderzoek.